Ga een beetje veel. Oh, wel leuk zo'n dit shoppen leuk vind. Dat ga ik dan wel bij voor. Ja, doe vies het mooi. Ik hou er persoonlijk net zo van. Ik ken dit net, man. Ik ken dit net. Oh, maar hou hem goed bij, daar waait er in het water. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Voor jou het op de planning. Er worden dus nog een aantal extra scènes opgenomen voor de film Battleboessen. Ik zit er zelf net in deze scènes, maar jaren wel. Dus ik zal jaren uit squallen hellen. Ze ben je de hele dag aan het filmen, maar jaren hoeft alleen nog vermidden. Dus die zal ik uit squallen hellen en dan ga ik met Zaken, Ildau en Jara richting Rjout. Jara had dan opnames. Nou, misschien dat we de correct even sjuggen, want dat is natuurlijk wel even leuk. Maar dan maken we er gauw weer bij, want ja, het moet natuurlijk stilte op de set. En dat is lastig met 12 van die kabouters erbij. Dus krijg dan op het hoekje zien hoe het gaat. Hoe het met iemand gaat, dus battelen. En de ooracteurs en natuurlijk de regisseur en de cameraman. Krijg even zien. En dan ging ik even met Zaken en Ildau de stad in. En dan ik wel wanneer het Jara klaar is. Dus dat lijkt een beetje op de planning. Ik zal eerst Jara uit squallen hellen. En dan Zaken en Ildau mij. En dan gaan we op naar Rjout. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij. Hallo. Oh jawel. Oh jawel. Hallo. Nou, staan alle snuiters erbij. Ga een beetje veel. Ik ken het van wie. Sorry. Bommelebom. Weer een beste in. Ja, dat ken het. Dit ken dus niet. Jara is er. Ildau is er. Zaken is er. Oh, ik ben er. En Zaken is er. We zijn hartstikke jou. Maar wat hebben we Zaken? Een beetje last van? Filevorming, hè? Maar dat komt door het stapjocht even erop. Ja, de trein misschien, weet ik niet. Nee, nog. Goedemorgen, zei Ildau. Nou, we hebben Zaken en Jara er al even dropt. Die kon vast naar binnen. We moesten nog even parkeren, hè? Ja, dan kon Jara vast haar verklaaien. En het hier mooi en een smink. Zullen we eens zien hoe het gaat? Zie ik weer Jara Zaken op. We gaan naar restaurant Spinoza, daar klaar ze hadden om. Dus we hebben parkeerd. We gaan die kant op. Hier ben aan de opnames bij de kapper. En hier ben Zaken en Jara naar binnen. Zullen we eens zien hoe vier het binnen. Druifjes scoren. Lekker hoor. Dat is net zo lekker. Nee, dat stakje hoeft net op die. Lees die maar op de tafel. Net op een groen op de tafel. Tafel? Ja. Oh shit. Spiek je maar in. Ja. En nog die, Nou, eentje. Dat is klaar, hè? Zo, Jara had de kleren al aan. En de make-up en de nagels, toch, Jara? Cool. En alleen nog het hier nog, hè? Nou, en het rent iets uit ook op set, dus wij gaan de stad in en Jara kunnen ze wel bij de oren. Maar ja, het is al je binnen, kunnen we het zien. Die kan wel eens zien waar het is, dat kan wel. Maar binnen zien kan net. Het is in een heel iets kapperszaak. Nou, wij laten hun er even alleen nog. Onze staat druk erboven en iedereen kwam nog binnen. Dus ik zei succes. Wij rennen even ons het pand waar de opnames binnen. Hoe Zaken wil graag zien. En dan gaan wij de stad in. Shit, daar aan de orenkant. Ale de Barbier. Zie je dat Zaken? Daar zijn de opnames. Dat is de kapsalon van de film. Dat is wel heeg, Zaken. Zou dat wel lukken? Oh. Zaken is heeg. Wow. Kom maar. Fotomaatje, nee, kom. Daar Zaken mijn handje, Ildau. Ildau, doe je maar naar je auto's. Mooi is ze luisteren, hè? Zo leuk. We hebben je straks van slag. Ja, daarom. Ja, Zaken met een haan, Ildau, was Christine Bennewijn. Kies kiezen. Haan of Bennewijn, wat was het? Bennewijn? Oké. Oh, Paaltje. Dus staat er gewoon heen, dan krijg ik wat. Ik wil iedereen dat zelf things eigenlijk. Ja, stel dat tanks van, oh, dit is wel heel vier. Dan best net met z'n linnig. En haar spierpine door de dag. Is het leukst van Zaken? Wat is het? Hé, die had Jeske toch? Zie je dat? Die had Jeske, hè? Ja. Die had er eigenlijk zelf een pakt, hè, want die weer voor die. Die had er zelf even nu zo van, dit vind ik wel leuk. Nee, Jeske krijgt wel mijn bordje. Je hebt nog net stikken. Nee? Je wordt het er heel zuur mee. Ja. Dit is vet. Oh, tie-dye. Doe eens op. Vet. Dit is Dat zijn spulletjes, als je dat wel mooi vindt. Het zit wel echt heel cool. Vet, hè? maar dit is Kijk maar zo gaan, ze wel voor de simpel wel lekker.
Ja, maar staan ik op. Wat is een betalen, hè? Oh, scheel dan. Welke maat had ze? Nee, dit is dik. Krijg ik het maar misschien zullen we die eens passen? Hoe is je eruit? Ah, vet. Goed uitje. Scooter van links. Nog wat fietsjes. Dit is wat drukker in Broekstraat, hè? Oh, nog een fiets van links. Die gaat achter. Ja, nou go. Ja. Waar hier? Hier. Ja. Hallo. Oh, ik denk ik word weer hier. Doei. Kom maar mee, Hilda. Kom maar. Hi. Oh, nee. Hast du zo'n gekke broer, Hilda? En we zijn er. Achter. Je zit erin, niet meer maat. Leuk. Wel leuk zo'n die shop hem leuk vindt. Dat ga ik dan wel bij mooi. Wel werkt voor. Ja, doe vies het mooi. Ik hou er persoonlijk net zo van. Ze wist en verder zien of we iets vinden wat we beide leuk vinden. Oké? Dit is ook vet zaken. Wat is er gebeurd? Oh, een shirtje op groen, hè? Dat mag dan, hè? En we zitten wel in een lift. Dat ga je in mijn binnenwijn binnen. Ik moet wel makkelijk. Ik kan alles mooi onderin. Dus ik woon naar de kelder. Ja, dat was net voor u, toch? Wat zullen we nou? Zullen we een hapje eten, hè? Ja. Even wat drinken en wat eten. We zullen eerst rondjassen en toch gaan we weer heen. Die moeten we lekker zitten, hè? Dat geef ik dan. Een lekker plakje op zich. Welke ligt het lekker? Santos Nee. of San? Nee. Welke dan? Deze. Chocola. Oh, ga je. Gasbericht? Wat was het toen? Sprite? Goed verleden. Oh. Ik ken dit net, man. Ik ken dit net. Zet hem daar maar down. Ik ken dit net. Gaan we het even doen? Ik ken dit net. Het lijkt wel feest. Wat voor feest hebben we hier, jongens? Gaat wel wat man, hè? Wat hoor, als een ijsje. Echt lekker. Dat is echt lekker. Nou, lekker eten, jongens. Oh, stoel er even op klikken? Laat heel ook met hem klikken. Snel. Drukken. Ja, als je de keer te liepen. Nou, ga er maar in. Wat staat hier? En dan? Nou, op, ja, we gaan naar grot. Ja. Dus de kelder. Nee, net naar de kelder. Nou, wij gaan weer naar beneden, want we gaan een berichtje krijgen. Jarenwikkeler, hé. Wie kan jaren weer ophellen? Ja, toch dat ze nou Nee, inderdaad 80, hè? Nou, dan gaan we gauw heen, anders wacht het zo lang op ons. We hadden even leuk geshopt. We hadden even wat lekkers hoor. Ik vond het wel echt een feestmaal trouwens, hè? Van zeg maar even. Maar vooruit. Van keer. Ik had de taarthoen, mijn unicorn. Mijn unicorn, ja? Mijn unicorn. En nou waar hebben we op? Jara lief. Ja. Hallo. Ja, zaken hoe grauw dit berichtje, hé. Oh, maar hou hem goed bij. Daar waait er in het wetter. De waait die de moedse kast in het wetter, hé. Hier zit zo of zo. Doe hier zo correct op het teert. Oeh. Nou, geef het eens een cadeau. Even naar je held, denk ik. Oh ja, die wil heel sneu wezen hoor. Maar doe haast hem dan, ga maar beet. Want het waait aardig, hè? Waait aardig. Ik ben er al. Maar een omrennen. En we hebben de vago-ingang erin. Hele schön. Zit er nog wat lekkers bij, jongens? Mem. Dus hoe haast het er al op? Er al afzwetten jaren in. Goed zo, meid. Waar gaan jongens? Ja, eigen schoentjes erom. Die ben ik. Jij bent al je eigen, hè? Zit ik die net thuis aan? Neem we die maar naar huis. Daar zit mijn telefoon in de... Oh, daar was in elke school wat. Ja. Krijg wat. Nou ja, hoe weet je het? Leuk. Wat voor scènes hebben die? Wat moesten ze toen doen? Wat gebeurde er? In scène 20 volgens mij. Ja. En ik zit in de kapstoel. En Raymond de Gaming hier dan. En hier is toen al, zeg maar, want wie is de eerste keer? En nu kwamen ze in de kapsalon omdat het lang hier is. Ja. En had er die hier wat beknipt en wat kaamt en zo. Oh, wat leuk. We zitten samen op, doen we samen klaar. Wat lekker, man. Leuk. Nou, wij zullen jaren even thuis brengen. En heel de shit Zandkasteel zit hem jaren. Wij gaan op naar je, om jaren thuis brengen. We gaan jaren thuis gebracht en dan zullen we nog even wat eten voor jullie hebben. Wat maar we gaan van die lange poeltjes. Ja, alleen de fiets nog. Oh, dat is net lekker. Dan mag ik daar even verder. We gaan eerst even naar... Wat, skip een helje. Nou, dat is je wat voor lekkers.
Even zien, je hebt fruit en wat een grien hangen. Maar we naar de andere kant. Ik wil. Ik denk hier ergens. Nou, maar wel eens een zaak dat ze er binnen. Please, minder, please, Het is minder. toch zo lekker? Ja, ik zie ze. Mama, ik vind hier Snijbien. Je bedoelt hè? Ja? Doen we die? Ik moet daar. Moest daar eens zitten? Moest even wachten. Ik ben gay. Gek, ik moet weer appelskiefjes gaan voor die appeltjes. Nee, Nou, zaak is het koud. Koud jullie de winkel, hè? ik ga. Ik ga. Oh, daar zie je een gezichtje op tekenen, ja. Mami, ik wil dat u kiezen, vlees. Vlees? Nou, je mag gewoon een toetje uitkiezen. Wat voor toetje vind je lekker? Je mag nog een nice toetje gaan. En welke wil je dan? Die. Dat noontje? Zullen we dan die grutte erbij? Dus pak die grutte de noontje van zaak erboven bij. Nee, die letter. Dit bent de grutte, Of was de liedjes? Oké, nou, ik ga die weer weer om. Zet die er maar in. En dan verhaait hem met... Dus, nee, joh, dat is je schoen hoor, dat ken ik. Daar zit hem blauw. Hier naar de kastje, joh. Ik moet zelf stappen. Dan ken het zo, dat is je schoen hoor. Ik moet daar. Ja, doe maar net, zo is goed. Waar is de kassa? Waar is de kassa? Mijn fjouwer, oké? Als hij hier is, dan wordt het zo moeilijk, hè? Oké. Hobbelie. Nou, gaan we naar de kassa, jongens. Ik kan wel lekker eten. We binnen weer thuis. Helemaal bepakt en bezakt, jongen. Wat heb je dan een bril? Eerder zit er Chino WK. Wat in de briefbus haar? Zit er wat in? Nee, leeg. Niks. Niks, snappen. Wat nou? En Leeuwen doet dus altijd de sokken en de schoenen uit, hè? Dan is het altijd op blinde voetjes. Eerder had zijn Rieten die dat oerlen nergens de schoenen en slippers en sokken uit. En hij dit. Stintje, denk. Oh, pak ze hem. Heeft ze die mee? Ja. Oké, dan gaan we naar huis. Ze met mij een eten, meidje. En we gaan lekker eten, hè? Ik wil lekker wat slurpen gaan. Wat zei ze, Leeuwen? Ja, ik wil wat slurpen gaan. Kleurtjes, waar? Oh. Maar ik kijk even. Oh, dat was het op kleuren? Ja, dat mag wel. Dat is een goed idee. Eerlijk gaat er een kleur in de ballon. Wil mama kleurje? Nee joh, mama het even naar eten, meidje. Hey. Kijk, toen wel een kleurje. Zo, we zijn weer thuis. Nou, wie ben aardig slagen ik nog. Ja, ik zeg zo, Ildo hier natuurlijk die mooie slippertjes. En zaakjes in hoedje. Maar ik hier nog wat hellen. Nog een leuk jurkje voor Ildo. Even een paar jurkjes van reserve. Dit is ze. Dan ben ik toch wat beter slag als lezen in dokken. Maar dat kon ik net echt vinden wat ik zocht. Leuk shirtje nog en nog een hemdje. Die is ook in green. Nou, dat vind ik toch wel lekker zo'n hemdje, denk je. En nog iets met smileys. Even wat topjes en shirtjes. Nou, die gewoon even vanuit de crash en dat soort dingen. Van het badje, die gewoon werd ze lekker in rozen kennen. Ik zal even niet sieren. Jongens, het was weer een prachtige dag. Ik ga met de band naar Ljouwtwest. Jaren hier nog extra opnames van Battle Boesen. Ja, ik ben echt heel nieuwsgierig naar de film. Ik haal wat stukjes zo en het ziet er echt super cool uit. Ik hou hem op een hecht over de release datum. Ik ga met Ildo en Zaken de stad in West. We gaan even een gebakje horen. Het zou een ijsje worden. Het is een gebakje worden. Heel lekker eten. Even wat drinken horen. Leuk shopt. Goed slagen. En ja, dat weer helemaal heel snel klaar. Dus dat stiert er samen op. Dus dat weer een meivallerke. We zijn haar jaren weer thuis gebracht. En we zijn alweer thuis. Ik zal het hier. Hey jongens, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen. En via het net te chill op te downloaden voor die tablet als telefoon. En een vlog.